Ja, weer een kandidaat erbij, hè? Voor de badjas van het jaar. Nu al drie. Drie kandidaten. We zitten net in het nieuwe jaar. Niet te geloven. Smeets en we hebben die paternotte van D66. En nu heeft zich ook gemeld als kandidaat Tjeerd de Groot. Ja, van D66. Ja, want die was natuurlijk weer aan het vervelen. Ja, zoals gebruikelijk. Hij kan niet anders. En maar weer jennen en sarren. En maar tegen de Caroline van de Plas. Ja, en die werd boos. Ja, en die liep weg uit zo'n vergadering over landbouw. En die ging er vandoor. Die had geen zin meer in de Tjeerd. Nou, maar ik had liever gezien dat ze eventjes de microfoon had gepakt en even die Tjeerd goed had toegesproken. Ja, dat had sterker geweest. Ze had gewoon tegen hem moeten zeggen, luister eens even goed. Jij bent niet meer dan de nummer 10 van D66. De nummer 10 van de 9 zetels. Goed luisteren, Tjeerd, dat ben jij. Dus jij telt niet mee. Jij hoort hier ook eigenlijk helemaal niet te zijn. Je bent een reserve, Tjeerd. Jij mag hier zijn bij de gratie van dat een mevrouw zwangerschapsverlof heeft. En over anderhalve maand ben jij hier weer weg. En jij hoort je ook te gedragen als een reserve. Dus mondje dicht. En ophouden met dat valse, gemene gezwets van je. Ja, want dat is het. Je bent gewoon een miezerd. Je bent een geniepert. Dat ben je. Ja, Tjeerd. En maar mensen onder de huid kruipen. En maar zuigen. En maar zuigen. Dat is wat je doet. En je blijft ook aan de gang. En daarom ben jij eigenlijk onze nationale zuignap. Dat ben jij. Dat had je moeten zeggen, Caroline.